Stilte, strips en talent. Dat alles on in tafel. MBO-talent Denise Stinstra die ontwikkelen een eigen adoptieprogramma. En daarom maakt het zij kans om MBO'er van het jaar te worden. Aart Cornelissen die maken een strip over de slag bij Wijs. Maar in de haatrol de helden Oebelen en Abelen. En hoe verbrek je het taboe van eenzaamheid? Rinske de Vries die zocht alle dagen de gevolgen daarvan. Goeien, dit is Bient. En we beginnen in Haas. Want daar binnen ze krijgen 144 vlechtelingen onkaam. Ze bleven daar in principe 22 uur en ook zelden rust. Die is daar voor u in Haas. Auke, goeien. Goeien. Hey, do krijgt zien hoe ze binnenkwamen met de bussen. En we hebben het ook in YouTube. En het kwam op mij oer als vrij ongeorganiseerd, een beetje chaotisch. Is dat wat bij die hing in bloot? Ja, wel een beetje hier. Maar dan moet je voorstellen, die buschauffeur werd ik van de morgen, of niet, kreeg mij sprutsen had. Die zei, van de morgen heb ik nog een squallenklas vervierd. Daarna kreeg ik een telefoontje om vlechtelingen te vervieren. Om als er weer gaat, om zo maar te zeggen, naar de Erasmus Universiteit te rijden. Om daar deze vlechtelingen op te helpen. Tijdens de reis, ik geen begeleiding, die gang dat in mij. Dus die buschauffeur die dacht, wat krijgen we nou? En ik die mensen in de bus, de vlechtelingen. Die vertelden mij van ja, waar gaan wij eigenlijk heen? Er is zo niks verteld. Ze weet ik net waar ze nou zitten krijgt. Er binnen hier nou naast me staan 4 asielzoekers. Je bent krijgt even op de dikkamer om te zien van waar ze nou binnen. Want die onwisselheid van waar ze heen zullen, die is tiergegrut. Ja, nou hij staat wel eens vaker bij dit soort zaken stien. En ik wel eens bij calamiteiten en zo. Maar wat voor gevoel jouwt het diezelfde als al die mensen just en maar die gezinnen erbij? Nou, het is wel indrukwekkend. En wat mijn gevoel weer van, het komt nou dichtbij. Wat wij de laatste man zien op televisie, de Europese problematiek, want dat is de grootste problematiek op dit stuit, de vluchtelingenproblematiek, die is nou nijste door. Die zocht je dus met eigen. De gezin, de Lietse band. En ik heb ook binnen in de sporthal West, dat mocht nog even van tevoren. Ja, daar staan 160 beren naast elkaar. Geen privacy. Nou, dan kun je je voorstellen dat dat een hele zware periode wordt zal voor deze mensen. Ze weten net waar ze heen moeten. Ze kennen het land net. En de man van het Rode Kruis vertelde mij niet eens correct van, ik vind dit echt een drama. Als je zag in zo'n sporthal 160 mensen naast elkaar, maar het is net oors. Het is in elk geval veilig en dat is het belangrijkste. Oké. Hey, ook bedankt voor die verhaal. En Joen Horst dus ook nog op de hichte van de informatiebijeenkomst in Ljouwert bij het WTC. Dank u wel. Ja, dagenlang geen visite. Net hier om even een bakje koffie mee te drinken. Of om lekker eens een hapje mee te eten. Eenzaamheid is een groeiend probleem. Maar ja, er is nog altijd een groot taboe op. Joet begint de weken tjin, de eenzaamheid. En Rinske de Vries, daar werkt ze bij de thuiszorg. Ja, klopt. En daar heeft er een soort met te krijgen, hè? Maar eenzaamheid. Ja. Wat zegt u al hier? Nou ja, je ziet vooral dat mensen toch wel vereenzamen wanneer er BNV verdwijnen. Wanneer bjorn meer op afstand komen, zeker in de grotere plakken, maar hier al wel in Friesland wordt het een steeds groter probleem. En het is toch wel een hot item. Ja, maar dat is zo ze. Er is Facebook, er is telefoon, eigenlijk alles kind. Ja, bij de oudere generatie is dat natuurlijk sowieso nog minder. Hè? Dat Facebook, internet, dat alle jaren minder mooi speelt. Maar ja, dan ik bloed het op afstand. Toch het chef van iemand die even doorkomt. Je merkt dat de economie gaat terug. Het is alle jaar druk. Iedereen heeft zijn eigen dingen. En daardoor is er soms toch weinig tijd voor even een bezoekje of iets in die trant. Maar het schiet niet alleen nog bij oudere mensen te wezen, jongeren ook. Nou, Denise heeft dan wel eens, want dat is 20 leuk, heeft hij wel eens eenzaam gevoeld? Nee, eigenlijk niet. Je hebt natuurlijk school, je hebt heel veel mensen van je eigen leeftijd om je heen, stages, werk. Ja, nee. Dat is in deze leeftijd echt wel lastig, Aart, misschien? Ja, nou, ik ben ervan overtuigd dat eenzaamheid niet leeftijdsgebonden is of zo. Hoor. Dat is, heeft u wel eens eenzaam gevoeld? De laatste tijd niet zo heel erg. Ik ben vrij druk met familie, gezin, kinderen. Zo maar daarvoor wel dus? Daarvoor vast wel. Ik denk dat iedereen vast wel eens een keer denkt van jeetje. Ja, maar het was het eigenlijk net te zeggen. Het is een taboe, of net?
Ja, het is wel een taboe. En ik vind het echt heel knap dat degene die straks in het filmpje komt, Gea Prins, dat hij het heel erg wat uitzien. Ze is vrij jong, zo'n 40 jaar. En ja, dan is het toch wel een taboe om te zien dat je soms best eenzaam voelt. En dat je net altijd de mogelijkheid zo gewoon contact te zoeken en eruit te gaan. Gea, dat is een vrouw, daar kom je hem van de thuiszorg. Ja. Wij vregen even een voorbeeld van iemand die echt eenzaam is. Nou, zullen we even zien naar Gea? Ja, lijkt het me een goed idee. Nou, wanneer ik eenzaam ben, nou ja, zit je hier maar, blah, dan heeft het gewoon helemaal aan. Ja, dat wil jou dan een snij. Ik heb de kleren net aangaan en eerst al lange bedlijn. Nou, dan doe ik een jas aan en dan ging ik mij de hond eruit. En dan kom ik weer in huis en dan komen de tranen en nou, dan is ik eigenlijk als een zaatzak lig ik dan in de stoel. En dan hing ik wat voor de televisie om. Ja, dan maar op bed en maar hopen dat je in slaap valt en dat je dat gevoel weer kwijt bent. Dan versloor ik mezelf uiteindelijk wel eens een beetje. Ik denk dat er best wel zonder dat we het in de gaten hebben, best wel een heel soort mensen binnen die eenzaam binnen. Ja, zo'n week als dit, de weken van de eenzaamheid, wat ze organiseren. We gaan dus sneutrion, dan gaan we naar het voetbalstadion, rijden we een fit arrangement, zeg maar. Nou, dat vind ik geweldig. Even lekker helemaal eruit, even op oren gedachten komen. Dat is ook heel erg prettig. Oude knorrenpot. Vrienden voor het leven. Ja, prachtig. Ja, mooi. Ja, indrukwekkend dat ze dat wat te vertellen. Ja, het hondje is dan haar grote vreugde, maar ze het ik ben. Ja, ze het ik ben. Maar ja, dat zijn tieners en ik denk inmiddels al 20ers. Maar die gaan hun eigen gang Maar je mem haar zo beroerd viel dat ze dus net meer uit bed komt. Ja, bepaalde dagen. Ik denk dat het net altijd te voorkomen is. Want het is een oorsoort eenzaamheid. Ik denk het missen van de dagelijkse dingen die om het even zo te zeggen, gezonde mensen morgen waan kennen. Ja. En wat voor u zo vanzelfsprekend is voor haar dat net. Nee. En voor haar is het dus al heel fantastisch dat ze nou wat leuks eraan ken. Uit de dagelijkse romslomp. Ja. Maar dat is maar 1 week en dan binnen nog 51 uur. Ja, dus en dat. Ja, precies. Nou ja, dat is dus. Wat kun wij dwalen, zeg maar? Want ook ander opzichtje en. Ja, zorg je dat mensen dat er al een tocht wordt en eens een keer vaker vregen wordt dat iedereen eenzaam is. Ja, maar aantal-wenners die maken mee? Ja. Justo wel eens, dat is de strijd in Ries. Denk jij, daar is een boorvrouw, daar heb ik al heel skoft niks van schoen. Dat ging ik even hinnen? Ja, zou je eigenlijk wel moeten doen, hè? Ja. Maar doe je het? Doe je eigenlijk niet zo de dagelijkse gang van zaken eigenlijk? Ik denk er ook wel eens aan, inderdaad. Maar je hebt het dan druk met je eigen dingen. En dan eigenlijk moet het gewoon zijn dat je tijd vrij kan maken om even bij zo iemand langs te gaan. Maar op een of andere manier maak je zo druk om andere dingen. En dan vergeet je dat gewoon, ja. Want dat is wel de bedoeling, hè, van deze weken. Ja, we even stilstaan bij. En je staan voor oren en zien naar je omgeving. Wat het eigenlijk met iemand doet. Ja. En wanneer is het voor die slagen? Wanneer dat voor mij slagen is, voor mij is dit natuurlijk een week waarin we heel soort proberen te betekenen voor een heel soort mensen. En dat zou wel heel mooi zijn dat dat allereerst slag is en dat iedereen daar nog weer een heel skoftje op teren kan. Maar ja, het mooiste is nog dat het langer naleeft en ik echt terugkeert. Oké, nou, Silvertje. Op visite dus bij elkaar. Ja, aanstaande week nog een reportage van een bekende netvries, hoe zien mooiste plak in Friesland. En deze man, die maakt je net leeltmatje. Zeker net als journalist. Ja, de laatste sneun van september is traditiegetrouw de betinking van de slag bij Wijns. En de slag waarin de Friezen dus strijden moesten in Willem IV. Dat die slag is naspelen en tekenen. Terug uit Cornelissen. Ja.
En dit is het, hè? De Frieske vrijboetsers, Oebelen en Hamelen. Ja, en je hebt de Friese versie in handen. Ja, dat is toch wie de bedoeling toch, hè? Ja, dat is... Leverdeo Slaven. Ja, maar hij is ook Nederlands. Maar, hij is ook in Nederlands. Maar Fries is natuurlijk helemaal... daar is hij voor bedoeld eigenlijk. Ja. Slag bij Wijns, een wel bekend denk ik onder Friesen, maar nou ja, de betinking, daar ben toch wel altijd een select groepje. Is dit een soort van actiecampagne? Ik ga het zaterdag voor het eerst meemaken, hè? Want dan ben ik er ook bij. Voor het eerst. Maar is het een campagne om daar wat meer jeugdige te krijgen? Nee, het is uiteindelijk ontstaan. Het was, eerst is dit boek, op een gegeven moment kreeg ik een opdracht voor van de AVO. Ja, jammer even, want dan kan ik het even chillen. Want dat is... Gek op Skiednis. Ja, Gek op Skiednis. En dat is vorig jaar uitgekomen. En als extra, dat is dus de geschiedenis van Friesland voor de jeugd in verschillende vensters. Hè. En daar was dus de Oebelen en Abelen strip is daar als het ware een soort verlenging van. Dus een extra venster. Ja, Oebelen en Abelen, even uitlezen. Asterix, Obelix. Ja, nee, we zochten voor een onderwerp voor dat extra venster. En die Friese vrijheid en die aanloop naar die slag bij Warders leek me wel een heel leuk idee om daar iets... Omdat, ja, ik had er natuurlijk wat over gelezen enzovoort. En bij mij, toen ik dat verhaal zo las over het machtsvacuum dat in die tijd ontstond in Friesland en die vrijheid van die Friezen en de Hollanders als tegenstander. Ik kreeg een Asterix en Obelix visioen voor me, zeg maar. Ja, oké. En zeker omdat het allemaal zo gecumuleerd wordt naar die slag, weet je wel. Dus dat is, ja. Een paar dappere dorpelingen die het... ook omdat die Friesen natuurlijk onderling wel heel veel strijd hadden. Hè? Die Friese vrijheid is ook een verhaal apart weer natuurlijk. En ik moest denken aan het dorpje van Asterix en Obelix waarin ze om de havenklap met elkaar vis om de oren slaan ongeveer. Maar behalve als de Romeinen komen, dan is het natuurlijk baf. Hè? Dan is het één grote eenheid. Dus dat kwam er een beetje. En wat ik ook leuk vond om te doen is, zeg maar, dat is misschien al wat meest Asterix en Obelix-achtig aan het verhaal, is dat ik heel veel van de huidige actualiteit, zeg maar, een beetje van het hele vandaag in de geschiedenis heb weten te daar komen al die bekende mensen voor. Piet Paulus maar het een rol, al in het dan Paulus Pietersma, Chris Wassenaar de Keertser, Geert Makkinga en de gebroeders Ankersma. Ja, en dan komt ook, moet je kijken, Heerenveen en de heren van Heerenveen Kambuur en Kamminga-Buren. Dus dat is ook een heel verhaal. En uiteindelijk eindigt het ook nog eens met windmolens en wel of niet, weet je. Dus dat is maar dan helemaal in die tijd geplaatst, ja. Dan heeft u eens een paar van die tekeningen gestuurd. We dachten, nou, we kunnen ze gewoon zien litten, maar we dachten, misschien kunnen we direct wel wat oors maken. Is het benijd naar het resultaat? Ja, ik ben enigszins voorbereid, maar ik ben heel benieuwd. Oké, dat is echt geweldig, ja. Sipkema, Sjoch, het zal heven. De Hollanders, ze vallen aan. Weet dit waar? Wat een idioten. We zitten warm ontvangen. Waar is de graaf? Geen idee. Ik weet niet eens waar ik zelf ben. Is dat hem niet? Daar aan bakboord? Oh, hij gaat verkeerd. Stavoren is toch aan stuurboord? Of die Friezen moeten de bakens hebben bezet? Land in zicht. Laten we daar van boord gaan. Alles is beter dan hier op zee. Van Boormond. Zijn we op de goede plek? Waar we zijn weet ik niet van Montfort, maar Stavoren is het niet. Oervallen! Leverdeo slaaf! Ja. Nou, wat vind je ervan? Vooral de heren van Beaumont. Ja, dat is weer. Nou, bedankt aan alle collega's die wij van Oeralwaai plukt hebben. Hij spreken super, ja. We hebben een heel soort willen van hem, maar dit is denk ik net helemaal de bedoeling van de strip. Nee, zo heb je het wel. Jullie hebben een keer van Omroep Friesland heeft een verhaal dat ik gemaakt heb met Sinterklaas helemaal als in een tv-serie verwerkt. Hè? Dus dat deed me een beetje aan denken. Nou, maar voor waar is dit nou bedoeld dan? Want met mijn bern dit nou lezen en denken, hey, slag maar eens. Je bern moet vooral lezen vanwege de lol van het lezen van een stripboek. Maar het is een heel geschiedenis zit natuurlijk vol met prachtige verhalen. En dit is ook een verhaal wat, zeker hier in Friesland, eigenlijk... Het is, de Friese identiteit is toch wel een beetje op gebaseerd dat er een verschil is tussen Friesen en Hollanders. Nou, het is goed in. Ik heb hem hier ook uitlezen. Oké, super. Ik ben net van de strips, maar dat zit je zeker in. Dames, ben je al nieuwsgierig? Ja. Ja? Ja. Nou, hij had er nog wel een paar maar. Ja, maar ben je van de strips, überhaupt? En ik las altijd Garfield, maar voor de rest, nee. Oké. En voetbalstrips, ben je hem direct fan van? Nou ja, ik ben wel fan van voetbal, maar de strips net zo grut vertegenwoordigd. Ja, want dat is wel een mooi berichtje nou, Aart, hè? Want er is nice hoe een oude voetbalheld, ik denk van mijn titel. Ja, precies. Roel Dijkstra. Hij komt weer van om.
Hij komt weer om, ja. Ze zijn nog een beetje op zoek naar hem. Want hij, voor zover ik weet, is hij ergens in de favela's van Rio heeft hij zich teruggetrokken. Een klein schooltje om kinderen te laten voetballen zodat ze van straat gehaald worden. Maar we zijn bezig, ja. Ja, dat is bezig. Er draait nog wat. Dit is de eerste sketch, hè, die stond maken heeft. Ja. En ik geloof dat jouw Eppo die moet het nog goedkeuren, hè? Of het wel in de stijl en in de geest van Roel Dijkstra is. Eppo en Roel Dijkstra zijn heel nauw met elkaar verbonden. Hè? Vanaf de jaren 70, jaren 80 toen het blad bestond, maakte Eppo daar altijd deel van uit. Maar komt hij weer om voor al die pensionados misschien die al die alles lezen? Ik zet me daar volledig voor in, laat ik het zo zeggen. Ik heb contact met de uitgever uiteraard. De uitgever, sinds dat het maar een beetje in de lucht hangt dat ik het doe, moet ik zeggen, krijg ik ontzettend veel aandacht. Dus mensen willen heel graag dat hij weer terugkomt. Ik vind het ook heel leuk dat jullie er ook zo over beginnen. Maar ja, ik moet... Kijk, je hebt gezien hoe ik normaal gesproken teken. Dus ik moet me ook een beetje in die wat semi-realistische Roel Dijkstra stijl werken. Dus daar neem ik ook even de tijd voor. Dus ik maak een paar, zo'n 3-pagina verhaaltje, dat heet Thuisfluiten. Dat is niet per se voor publicatie bedoeld, maar echt om het in de vingers te krijgen. En ik ben ook dus bezig al een beetje met een verhaaltje, met een synopsis. Dus de comeback van Roel Dijkstra. Nou, dat is spannend. Dankjewel. Ja, en wat ook spannend is de man wat we nou hebben zullen. Want de Aroene Wieken wie hij nog in het nijs, omdat hij Duitse journalisten uitmaken voor aarslag. Ja, maar zulke heeg oprindende discussies moet je echt ergens terecht komen. En dat kun je zien wat hij dat doet in onze vijfdelige serie. En nou de laatste van bekende Netfriezen en had een speciale plakje in Friesland. Ik moet gewoon wat vertellen? Ja, vertel. Ja, we zijn in Jubberga. Ja, nou ja, we zijn hier in Jubberga. Dit is mijn grasveldje waar een mooi partijtje op voetballen kan. De bal ligt nog klaar. Nou ja, de bal van het veen, hè. Er zit alleen geen lucht meer in. Met links en met rechts. Nou, hè? Hier komen we achter het huis. De buitenbar voor feesten en partijen. Nou ja, vijver. En hier de boerderij aan zich. Ik ben in 94 gestopt met spelen voor het veen. En dan heb ik dit gekocht en dan ben ik dan 15 jaar met bezig geweest om te verbouwen. Ja, dus ik ben hier nou vast 21 jaar. Ja, dus ik voel mij wel een jubbergaaster. Dat is mooi waar uitzocht. Oké, ja, dan ben thee. En hij heeft me wel eens aan mij gevraagd waarom hij het een keer de vlakte aangooit. Want dan waren we waarschijnlijk eerder klaar geweest en had het wat minder geld gekost. En waarschijnlijk ook sneller klaar. Maar ja, ik vond dit leuk, dus het was ook een beetje hobby. En ik moest het vak ook nog wat leren. Ik zit hier ook al een beetje moedeloos bij, denk waar ben ik aan begonnen. Daarom heb ik ook de eerste weken heb ik in een caravan, hè, waar nu de vijver is, zeg maar, heb ik in een caravan gewoond. Ik heb een stel vrienden lang gevraagd om mij te helpen. Dit was het keukentje, dus zo in deze toestand heb ik het aangetroffen. Nou ja, en ik kan zeggen dat ik nu na 3-24 jaar een leuk boerderijtje hier heb neergezet. En waar ik het prima naar mijn zin heb in mijn vrije tijd, in mijn spaarzame vrije tijd die ik heb. Dus het is echt een plek van mezelf. Helemaal naar mijn eigen idee verbouwd en gezellig gemaakt. En ik denk dat het aardig gelukt is. Ik ben er hier wel tevreden mee. Ja, tevreden. Nou, mooi. Gert-Jan Verbeek, wie dat? En Denise nou inderdaad, daar stond het filmcall. Ik heb helemaal niks met voetballen, daar weet ik niks van. Maar dan is wel wat maar naar school gaan, want dan maken ze kans om mbo'er van het IR te worden. Ja, nou, dat is hartstikke leuk. Ja. En dat heeft al hier te krijgen met een plan, dat is dan maken voor adoptie. Ja. Hoe past dat bij elkaar? Lees me dat uit. Ja, ik volg dan de opleiding Marketing en Communicatie op Friesland College. Of nou ja, volgde. Ik ben afgelopen jaar afgestudeerd. Maar ik wilde heel graag iets extra's doen. Ik hou er wel van om een schepje erbovenop te leggen. Maar toen ben ik in Indonesië beland. En in eerste instantie om een promotiefilm te maken voor Stichting Almerang. Dat opgezet is door bekende Leeuwarden Ritsko van Vliet. Ja, nog les van ons zelfs. Ja, inderdaad. En
ik kwam daar en ik was heel veel in contact met jongeren. Ik heb danslessen gegeven, Engelse lessen, Nederlandse lessen. En op een gegeven moment zat ik 's avonds in de kerk. En ik vroeg aan die jongeren van, wat willen jullie eigenlijk worden? En er kwamen zulke leuke ideeën uit. Er was een jongen die wilde graag sportactiviteiten gaan geven buitenschool aan jongeren. Omdat daar buitenschool eigenlijk niet zoveel te doen is voor die jongeren. En heel veel jongeren belanden daardoor ook in criminaliteit. En om dat te voorkomen, wil hij dat dus gaan organiseren als sportleraar. En zo kwamen heel veel van die mooie verhalen er voorbij. En toen heb ik met mijn stagebegeleider Gerard besloten om iets te doen voor hun studiefonds. Ja. Maar adoptie, dat klinkt heel wat oors, hè? Maar hoe zorg ik dat dan? Nou, adoptie betekent niet dat de jongeren... De helle zie je net naar daar. Nee, we hebben ze niet hier naartoe. Ja, mooi zo'n Fries muziekje, prima. Ja, nee, ze blijven daar. En adoptie betekent dan dat een bedrijf of een particulier hier in Nederland zo'n Indonesische jongere adopteren. En dan daar gaan studeren. Dus dat ze daar een studie krijgen met huisvesting, boeken, eten, drinken, noem maar op. Ja. Dus een louter horecabedrijf kan eventueel yield sponsoren om in die tijd een winkeltje beginnen willen staan. Ja, dat is ook echt zo. Oh, dat gebeurt ook echt? Ja, een restaurant Club Satai in Leeuwarden, die heeft een Indonesische meisje heeft die geadopteerd. Ja. Waardoor zij economie kan gaan studeren. En daarna wil zij graag een bedrijf starten. Ja. Een restaurant. Dit klinkt als een heel goed trotocht plan. Hè? Ja. En dan wordt er wel eens zo van, nou mbo, hè? Dat wordt wel eens wat raar hoe dien. Ja. En wat vies er zelf van? Want ik bedoel, dat is al, ik ben al in Vado-deel. Maar dit zin dat mbo'ers volle meer in de mars hebben als misschien wel hbo'er of een universitaire opleiding? Ja, ik had het voordat ik aan het mbo begon ook wel. En de eerste jaren misschien ook wel. Als iemand aan mij vroeg zelf van het hbo of van de universiteit. Ja, wat voor opleiding doe je? Ja, ik zit op het mbo. Ik vond het ook altijd een beetje knullig om te zeggen op een of andere manier stiekem. Ja, het is wat toch het imago van mbo is niet heel positief, vind ik, als ik het soms zo rondhoor. Maar ja, ik had ook nooit gedacht wat er allemaal mogelijk is binnen het mbo en wat er allemaal gebeurt. Ik heb zelf ook stage gelopen binnen de school en heb ik ook zulke leuke verhalen ook gehoord van andere studenten wat die wel niet doen. Echt, dus, en dan ben je dus in de race. Dan ben ik in de race. Beste mbo van het hier. Ja, hartstikke mooi. Kunnen we daar nog helpen? Ergens mooi? Maar stemmen? Ik bedoel, kunnen wij op je stemmen of niet? Ja, iedereen kan stemmen. Heel graag zelfs. Wat doe je dat? Via de website www.frieslandcollege.nl/Denise. Ook via een website van ditismbo.nl, maar dit is even korter. En zo help je mij naar de top 10. En wanneer ik in de top 10 zit, dan mag ik mijn verhaal doen op het podium. En, dat slaagt het je zeker wel, ja. Ik hoop dan mag je op het podium komen. Dat is een goed verhaal. Ja, ik zou het hartstikke leuk vinden. Ja. Zeker. En wat budget dan het meeste? Dat is de jongeren helpt of dat is dan een mbo op is? Nou, het andere natuurlijk. Het eerste, ja natuurlijk. Ja, eind dit jaar ga ik zelf ook nog terug naar Indonesië, naar Sulawesi. En dan ga ik die jongeren waarvoor ik een studiefonds of een studiebeurs heb geregeld, ga ik opzoeken op op een studie. Ja, prachtig. Nou, mooi verhaal. Nog één keer het adres? www.frieslandcollege.nl/Denise. Stem op Denise. Yes, zeker. En dan wordt ze de mbo van die kind al het missen. Voor mij heeft ze gewonnen. Oké, meestal maak je me dankzij. Ja, dank je wel. Oké. Dit wie bient voor Joen. Morgen ben we er weer mooi de sport. Dan zit Arjen hier en ik wens jou nog een hele mooie Joen verder. Morgen is het vreemd en dus weer tijd van Beat Sport. En dan is Lucas Bijker te gast. Bijker maakt de oude simmer de gevoelige oerstap van Cambuur naar Sportclub Jereveen.